Hier zie je dus die witte rand. En hier zie je ook de schaduw, zeg maar, van zo'n plug. Dus hier in de nabijheid van deze inkeping is die plug erin geslagen. En hier ook. En dit is dus het wortelstelsel van de paddenstoel. En die eet langzaam zo die stam op. Ja, dit is zacht, hè? Dit. Ja. Dit is nog hard. Als jij dit zacht noemt... Dan... Ja, dit noem ik... Ik krijg hier mijn nagel in. Ja, het is, het is zachter inderdaad. Ja. Maar het is ook... En misschien, ja, sponsig zou ik het ook niet noemen. Het is inderdaad zachter. En wat dus grappig is, want ik dus laatst had ik een aantal stammetjes binnen. Een tijdje. En dat is niet handig, want dan drogen ze in. Dus je wil ze eigenlijk nooit binnen. Ze moeten altijd vochtig blijven. En je wil ze rechtop in de aarde zetten, zodat die zijn vocht kan reguleren. Dus ik had een paar van die stammetjes op de tegelvloer staan. Ik had ze een beetje water gegeven, nat gehouden, jute zak eroverheen om het nat te houden. En toen zag ik ze op een gegeven moment, telde ik zo'n stammetje op. En dan zie je dus hier uit die band komt dus dat mycelium. Die witte draden komen echt naar buiten om dat vocht op te slurpen. Ik heb nog een vraag over die devils, heet dat zo? Deuvels. Deuvels. Ja. Zijn er nou verschillende...